Ja, oké, bedankt. Wat? Waar woon je? Bemelen. In Bemelen. Ja. En wie doe je na? Michael Jackson. Oké, daar gaan we. Ja, hij loopt. Doe maar. Jongens, applaus! Klappen! Michael Jackson. Oké, de volgende. Wie is de tweede? Wie ben jij? Sharon. Waar woon jij? In Bemelen. In Bemelen ook. Oké, wat ga je nadoen? Alfred. Hè? Alfred. Oké, ga je gang. Applaus! Volgende. Hoe heet jij? Marcella. Waar woon jij? Sleutelweg nummer 8. Waar zo? Bemelen. In Bemelen. En wie doe je na? Mickey Mouse. Nog een keer. Applaus. Peter, even niet. Daar, pak het. Dan drinken we deze nog uit en dan zijn we weg. Nou, dan drinken we deze nog uit en dan zijn we weg. Volgende week afgesproken gaan we lopen. Alles gedaan. En over 3 weken. Over 3 weken. Nou, dan drinken we deze nog uit en dan zijn we weg. Volgende week afgesproken gaan we lopen. Alles gedaan. Nou, dan drinken we deze nog uit en dan zijn we weg. Volgende week afgesproken gaan we. Van Sandy, van de jarige. Zo jongens, van de jarige, Sandy. Van de jarige, Sandy is dat. Ja, Sandy is Zet ik wel dat vandaag weer was dat ding. Kind, kom eens zien dat dit is maar vies dat weet. Vies dat. Kom maar eens dat moeilijk. Ja, dat had je niet al gedacht, hè? Hip hip hoera, hip hip hoera. Ik hoor geen muziek, Piet. Oh ja, Muziek? maar waar Is dat nou, Piet? ik ben zo onder.
Nee, je wilde met mij. Ik had gezegd dat ik het gedaan. Oh, ik heb gelijk de eerste schudding. Oh, mag ik terug? Opnieuw. Niet zo hoog. Zit op. Zit op. Ik kom niet zo hoog. Ik ook niet zo. Hoe is dat steeds al? Mag ik zo laag? Ja, dat is... Zonder, joh. Ja, ik doe dat. Zonder goed. Ik heb nog een apendam. De apendam? 1, 2, 3. Die mooie uren komen niet mee. Even lachen mensen, hè? Even lachen, hè? Ja, dat bedoel ik nou. Allemaal lachen. Ja, dat kan Jij komt toch uit Arnhem, hè? Haarlem. Of Haarlem? Oh, ik dacht Arnhem. Nee. De dames en heren, alsjeblieft. Het is donker hoor. Het is donker hoor.
Je hebt ook nog een oude foto van het café, hè? Oude foto van Ja, het café? van het Nee, café. wel de bar. Dat is van het oude café. Oh, dat is van het oude café. Dan moet je die even op de video zetten. Ja. Foto's heb ik niet meer. Oh, ik dacht dat jij een foto had, joh. Is dat die bar van nou? Ja, dat is Dat is het oude café, ja. Oh ja? Ja, hier. Ik dacht dat jij een Dat foto had, was joh. vroeger van de pak eens vast, maar ja. Dat was vroeger van het oude café, hè. Ja, ik heb er wel foto's van gezien. Ja. Ja, hier even niks opnemen. Nee, ik weet het Want ik niet. moet het even een paar noten spelen. Ja. Dat is mooi. Daar moet je nog Ja, ik ken het vanavond niet. een kort stukje gewoon. Daar hebben de melk zo lang genoeg gereden.
Kijk, de kerk in de regen. Kerk in de regen, ja. Ah, chic, hè? Hé, dat staat er ook nog op, hè? Ja, jij staat erop. Ja, dat hoor ik. Dat is niet moeilijk, ik zoveel van je hou de hele avond, mijn schat. Die hou ik voor je vrij, dan gaan we samen dansen. Ik met jou en je met mij. De hele avond, mijn schat. La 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 la. Je hebt een sfeer vrienden hoor. Ja, je hebt je vrienden erbij, hè? Jazeker, ja. Ajax. Nou ja, Roda en dan hebben we weer, joh. MVV. Roda. Dank je, Roda. Nee, Roda weer. FC Avondrood. FC Avondrood. Nee, FC, wie hebben Robert, wie hebben de beste club is Ajax. FC, wie hebben wie is dat? Roda en Fortuna is het beste. FC, wie hebben Goed is ook. Ik blijf er allemaal op de neerbladen doen, dan zitten we wachten. Jezus, wat zing jij vals? Ahmed Sambe. Maar dan slaap ik zo meteen nog goed. Dat weet ik zeker. Beter als die kun je uitdoen van de week gaan.
Succes, dankjewel. Dankjewel. Nee, dat was echt prachtig. Ja, maar ik moet Jo opbellen morgenochtend. Ik bedoel naar de supermarkt. Gaan we naar België toe? Ja, dat over de supermarkt. Oh ja, oh ja. Dat was een winkeltje van 6 bij 4. Ja. Ja, naar de kaas. Zo. Zo'n tas op de kennen zet. Ja, doe wel hier. Wat is dit dan? Jubilair. Jubilair is gewoon bier. Wels. Niet lekker. We moeten nog kilometer over. We zijn de laatste tijd. Ik ben nog niet moeder hier. Dan moet je een leiding hebben. Et je vous souhaite la bienvenue dans la ville. Je vais parler français et néerlandais. Ik ga Frans en Nederlands spreken. La grotte est connue depuis très longtemps. Déjà in de grote galerie van de Uiters. Men heeft daar honderden voorwerken gevonden. Deze voorwerken zijn uitgesteld in een kleine groep. L'église ne sont à 300 mètres, à 5 minutes à pied. Merci pour l'attention. Daar hebben we een stukje.
De kar is vol. Vakantie man. Gezellig hè. Kan ik je? Gaat de muziek erop hebben? Jawel, niet alle in de keuken verwacht. Dan is het afgelopen met hen. Ik maak me geen kwestie van. Je bent technisch zeer begaafd. Pak je hier dat tegen. Hoe is de nog voor het te hangen? Is die de stoel hè? Die de stoel hè? Die landen geraden. Ja, daar was het een paar jaar geweest. En die heeft... Goed, zit er ook aan het schokken. Dat gaat zo met de kop. Hé, daar iedereen in de grap. Ik heb de diep stoppen. Ik laat hem vliegen, ik was voor goeie moe. Nanti zit in de gang. Ik weet het nog zo goed. Opeens was je mijn schoonpapa en zag toen met de vleugske. Wat moet dat met mijn dochter toch? En dat is dat vleugske. Tra la la la, tra la la la.
ziet dan bij Petrus komt, dan klopt hij aan de deur. Zet de jongen, doe maar in, zet dan niet goed veel. Het slot niet meer stoort gedaan, zet zich in die beus. En dan zegt die Petrus, zet niet naar mijn engeltje in mijn huisje. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Je kinderen wakker niet. Bietkoud vuren. Schick. Ta ta ti ta ta. Zoals eenmaal. Hoe dat deed je? Singing ai ai happy happy and singing ai ai happy and ai happy. Ik ja jippie jippie. Ta ta ti ta ta ta. Ta ti ta ta. Die O van de Groen. Papa, ik heb de handen. Die zo'n keer terug. Ja, wat waar we ervoor te teruggekomen, ik zie niks meer. Wacht even. Het is het daar. Ja, daar. Hij werd zo niet op de Oké, ouwe, daar is. Heerlijk. Potje bier erbij. Ga eens opzij. Laat er maar even liggen. Nee, hey, wat is het voor een klant dat dat is? Ja, leg maar geen plastic hoor. Hoe laat het is? 2 uur. Bijna 3 uur. Hè? Bijna 3 uur. Het is bijna 3 uur. Oh. Jan! Ja. Wat is dat met dat licht? Daar buiten loopt een schaap. Het schaap met zwarte voetjes. Slaap. Daar buiten loopt het schaap. Hey, Babbelie, babbelie. Dan, we zien mooi op plek tot hier de straat voor. Ja, dat is een mooie plek, hè? Een fijn moment. Hoe is dat? Dat je wemelen en zijn mensen kent. Je kent veel dan niet. Dat je weg ziet waar je heen moet gaan. Ik denk niet zo lekker bij de krommel op de grond. Dat je Kom daar, jongen, nee, god. Kijk, ik moet even krijgen.
En nu ben ik de logen. Wacht even. Goed uitgesproken. Daar ga je voor even met. Daar ga je voor met. De andere. Oh, de enige. De andere. Laat hem maar het bed weer. Kom op. Geef hem even een nachtkusje, Paul. Ja. Goeiedag. Pierre, welterusten. Welterusten. Je wil het bed ook nog schoonmaken. Hoppa, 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 hoppa. Ik heb het gelopen. Hoi, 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 Ja? Ja, dat weet ik. Ja, maar dat niet doen. Ja, Loes, dat is... Die wiever in de zaal zit. Weet je wat zoeken is? Nee, dat is ook zijn. Ik vind het wel eens. En dan kunt ze een heup. Zit het alleen mee. Dat is het gewoon al. Nee, Vlaas Christus. Ja, die volgende keer zo niet meer, maar niet zo. Dat is gewoon wat die Oh, heerlijk is dat, hè. Jan, je schrijft geen ondertiteling. Nee. Ja, ja. Inderdaad. Het is nu 5:15 in de morgen en jij bent druk bezig met het vuur nog aan te maken. Het vuur brandt nog steeds. Paul wordt net wakker. Maar iedereen ligt nog echt te slapen. Ik ben vannacht ben ik wakker gebleven het kampvuur in de gaten te houden. Het was echt een prachtige dag. John ligt ook nog een diepe rust.
Die wordt ook wakker. Niet helemaal. Die krommel ligt daar onder het zeiltje. En Sim die ligt nog ook helemaal onder het zeil. En Jean van de Bank die ligt ook nog heerlijk te slapen. Het is 6:57, dus het is 7 uur. En het is nou 8 uur, dus de klok is een uur achter. Spek met ei. Nee, wel even klokken. Ja, wel even wachten. En John die gaat koffie zetten. Ja. Die heeft uit die grote tank water gehaald met die dikke slang. Die dikke slang, niet tegenover. Please hurry, why don't you come back? Please hurry.
Wat wel eens je van me hebben? Ja, wil je van me hebben? Hoe heet dat? Dat is Luxemburg. Dat is de grens, zei je. Levensde grens. Zo. Dan rammen we hem er even in. Kijk eens dan. Ik heb een zijn idee. Ja. Hoe is dat? Dan moet ik er aan de kant zetten. Ik sla achterover. Ja, dat moet dat niet doen. Die zet me gewoon in de midden. Ja, dit is altijd een heel leuk cadeau. Die waren de eerste, nee. Die waren de eerste. Dat is hier in de auto, weet je. Ja, ja. Gewoon je wel de waarschuwing, ik moet op het stuur. Ja, die waren ziek, jongens, zeg. Zo. Ja, ja. En die jongens die moeten helemaal niet. Maar dat is in ieder geval in ieder geval een foto. Het pad af, dus er liggen takken over. Dus dan dat gaat er natuurlijk te pakken doen. Ja, we moeten naar boven, maar er liggen takken op het pad. Of terug dat pad dan. Nee, terug kan ik niet. Ja, ja. Wie is dat dan? Ja, er liggen de teksten op twee. Wat moet de auto naar het pad dan? Ik ben die op die verkenning gekocht. Er is geen pad. Je moet er naar beneden toe. Ja, wat zeg ik dan?
Zo Jan, zullen we even schoenen ruilen? Want het is 35 kilometer lopen. Ah, dan ben je niet voor slim te worden. Ik heb dat straks, ik Maar heb jij allemaal hebt geen miljoen. andere schoenen bij je. Huh? Geen andere schoenen bij je. Dat doe ik altijd. Joh, ik ben een stadse mens, ik verwacht het allemaal niet, joh. Moet eens kijken. Ja, ja. Ja, dan liggen de teksten op geweest. Wat moet je dan doen op het pad dan? Ik ben die op dat die met de verkenning gekocht. Er is geen plaats, maar dan moet je naar beneden toe. Ja, wat zeg ik dan? Maar dan liggen die teksten liggen daar op het pad. Moet hij gewoon insteken. Jazeker. Kom. Dat is niet voor me, dat is niet Ja, soms zit het publiek, hè? Wil je opzij houden? Ja, kom maar. Daar is het. Ja, dat denk ik. Dat is niet duidelijk. Zullen we dansen? Kom maar door. You come up in the street. Daar. Dan gaan we zo praten. Wie dat wil ik wel doen. Dat worden dat steeds bekend. Met een film wil ik wel zien. Zeg, Jan, het wordt wel geen film gedraaid in het café, ja? Nee. Ja, alles wordt gedraaid. Dit is allemaal privé-bib, want er staan zulke vieze dingen op. En met de konden achter en de onder. Ja. En een achter. Ook een luxe Eet je hierheen te gaan? Ja. Neem de gifvaten. Moet je mooi als je een professionele camera aan. Kijk eens, kijk eens. Ja, nou. Druk zo'n knopje. Is goed met die knopjes, hè? Ja. Hulp staat open, hoor. Er komt toch niks aan boven dat je Mij maak je niet gek. Dit is een film. Mij maak je niet gek. Staat allemaal erop. Zouden bij die knaap die bij ons filmde voor de muziek, die is in Python zat te spelen, dus dat ik ook nog. Ja, is goed. De race bestaat stond ook op de kaart. Wacht me dan. Toen is het iedereen soort gewoon niet naar het filmblad laten kijken. Het waren meisjes zo. Dat val ik bekend voor. Iedereen stond die ijsjes in. Dat gaat het snel dan even goed, hè? Wat? Ja, dat is gewoon dik. Zo niet al. Maar even nog 50, die moet ik kopen, hè? Nou, die zwikkel misschien nog hier. Doet hij niet, ja? Jawel. Gaan ze nou vanzelf staan, Jan? Al meteen? Ja, binnen een uur loopt niet. Ja? Oh, dan lopen er nog een paar. Oh, dat is niet Ja, zie je wel. Niet te donker, ja? Nee, het gaat niet. Hè? Die komen daar niet zo hoor. Wat zeg je? Die komen daar. Die komen er niet plaats bij de oren. Die slagen niet zo. Oh. Ja, dat was een kleine kalfje. Ik zei het toch al, dan komen we aan. Te laat. Te laat. Ja, maar dan komen er toch nog meer zo. Hoe zie je dat nou, dat wanneer die koe moet kalven? Komt het er dan al uit? Of? Nee, dat zie je. Die gaan de wegen af.
God, wat een beestje. En die meteen eikel aan je. Hé? Nee. Die staan helemaal klaar, hè? Hé? Hij kijkt helemaal klaar, die koe. Oké. Jullie willen die fles niet veel gebruiken. Dat is geen. Ik ben er net niet bij, zijn tong wordt steeds langer. Ja. Moet je zien wie weer vliegen moeten vangen. Ja. Die zijn met zijn morgen heb ik dat tegen gedaan. Moet je zien? Ja. Verder. Ik heb het schade. We staan die eigenlijk de organisator is van het hele gebeuren naar beneden toe, Pierre, hè? Kijk maar neer. En hoeveel jaar doe je dat? Hoeveel jaar? Dit is 4 jaar. Dit is 4 jaar met lopers. Pierre zei als vriendelijk willen zijn om even alle mensen even voor te stellen. Begin maar met de meneer. Dat is Leon Eurling. Ja. Reizen. Weer gelopen. Opstaan. En dat is een nieuwe ook, hè? Dat is klaar. Eerst keer met de vrouw mee lopen, hè? En dat blind Guido. Oké, dames en heren, mag ik even een applaus voor de loper. En dan hebben we... Hebben we starten. Dat kan ik niet meer.
Ik wil doorlopen, hè? Ja, jongens, heb je goed gelopen? Vlot moest dat. Ja. Dat moest ze hier. Als hij Ze zijn bepakt in de school. Zet ik hartstikke die gezet van Dat is wel nog. Ik heb al gezien. Ik heb al gedronken. Ik ben goed gezien. Oh, wat een fijn. Dan kan ze steken. Ja, je hoeft niet te verder. Je haalt hem even goed. Alleen het leeg. Alleen het licht, hè? Alleen het leeg. Wat tegen vreten? Dokter Oetker. Nee, hij heeft juist gaat vreten, ja. Dat ken ik niet. Wat heb je nou bij een... Doe het er al goed op. Nee. Het volgt goed, hè? Doe het er al goed op. Ik wil nog niet wat ik wil. Ik kan nog niet. Ik kan nog niet wat u wilt. Nou. Het gebeurt natuurlijk weer ergens midden in de luik. Kilometer. Zo. We zijn er zo. Ik had helemaal geen zin voor gewoon. Oh, wacht. Pak de pies door. Hier zit er aan, hè, joh. Oh, hier zit er wel echt. Nee, die zoekt er niet om je aan door. Waar is dat gebeurd? Hoi, hoi. Hoi.
dat kennen niet. Dat kennen we komen opdagen, ik ben moeten komen. Misschien zijn we zien die gegaan. Ja, die komen niet. Ik heb er Zij had sowieso wel afgezakt. Ja, hoe zie je dat? Nou, die luiperstoot, die hebben we geen nodig. Die hebben we niet. Ja, maar ik ben al kunnen worden. Tegen het theater. Zeg het even. Dat is de hand niet doen. Dat is je boot. De hand is niet goed dood. Ja, dat is niet goed. Ja, onderin is het niet goed. Die achter elkaar vanaf. Nou, we komen er wel. Tuurlijk, doorgaan hè. We zullen doorgaan. Zet hem op, Pedro. Ja. Dat proberen. Water maakt nieuw. Water herschept woestijn tot vruchtbaar land. Water is kracht tot leven. Water is leven. Ja, vliegen. Komt-ie! En dames en heren, komt nu Steven Rood naar voren zetten.
Voor het derde rood als dat gaat. Nee, maar fietsen van weg te komen. Hoe doe je fietsen wel dan weer, joh? Hoi, Sia. Sia, jongens. Goeie bal. Ja, die op, Sia, jongens. Ja, Een fijn moment. Als je benen en ze mensen kent. En je bent zien waar je niet op gaat. Omdat je zeker weer aan de bar ziet gaan. Jongens, applaus voor die kromme! Zo jongens, en Pierre moet je luisteren. Jij bent hier natuurlijk niet zomaar gekomen, want aan jou is de eer om de winnaar van de wielerronde een gele trui uit te reiken. En dat is Marcel Geurten. En dan willen we graag Marcel Geurten hebben. Marcel, kom even erbij. Een extra speciale, extra las gele trui voor jou gekocht. Van zuiver scheerwol. Nou, dat zal wel een half uurtje duren, want die krom is zo blauw als een kegel. De gele trui en die kromme is blauw. Je moet er wel aan doen, maar zo leeg, hè? Dames en heren, applaus voor onze winnaar van de wielrenners.
Ja. You got it, baby. Like November, Christmas on the road. Oh, ik neer,